vrienden, binnenkort is het Vaderdag. Jawel, jawel. En aan de telefoon hebben wij Jeroen de Reef. Jeroen, goedemorgen. Goedemorgen. Vaderdag is natuurlijk niet zomaar een dag die we moeten laten gaan. Want jij wat, wat speciaals. Jij bent van restaurant, café, wat moet ik het noemen? Albers in Amersfoort, de Hof. Ja, van Albers eten en drinken noemen we het. Want dat dekt eigenlijk wel de lading. Ja. Lunch, diner en lekker borrelen. Kijk, dat is gezellig. En aanstaande zondag brengen wij Vaderdag boksen rond. Vaderdag boksen rond. Wat moet ik me daarvoor bij voorstellen, Jeroen? Nou ja, afhankelijk van de tijd dat vader wakker wordt, is het een ontbijt of een brunchbox. En daar zitten dan allemaal lekkernijen in. Kleine ciabatta's, croissantje, een caprese, waterballoon, shortbread, versus het hele pakket om vader te verwennen. Ah, dat is gezellig. Dat is gezellig. Dat is aanstaande zondag is vaderdag, jongens, dat je het goed weet. Jeroen, nou, ook je even aan de telefoon. Jij hebt ook, je zit op de Hof. Daar is heel veel over te doen, althans dat lezen we regelmatig. Je hebt een terras voor de deur daar. Jazeker, anderhalf meter terras. Ja, hoe gaat dat eigenlijk? Hoe beleven jullie dat als horecaondernemer? Nou, op zich gaat het goed, moet ik zeggen. We hebben in de periode dat we nog dit waren, hebben we met z'n allen horecaondernemers op het Hof, hebben we een tekening gemaakt. Waarin we veel meer grond gebruiken op het Hof. En eigenlijk één grote rijbaan vrij houden voor bevoorrading en hulpdiensten. En daaraan vast nog twee looppaden. En voor de rest is het allemaal terras. Zodat alle tafels en stoelen op ruime afstand van elkaar zitten. Oké, en heb je dan ook minder stoelen neergezet dan normaal? Of is dat aan de gelijk? Ja, iedereen levert wel iets in. Maar het valt mee, het valt mee. De gemeente was zo flexibel dat we dus veel meer grond kunnen gebruiken. En daardoor valt wat. De schade qua stoelen valt wel mee. Oké, dat is in ieder geval goed nieuws. Nou is het zo, ja. Dan heb ik een aantal keren, misschien ligt het een beetje aan mij, hoor. Kom ik aan met de fiets en dan word ik tegengehouden door stewards met oranje of gele hesjes, met dranghekken. En dan kom ik het plein bij wijze van spreken amper op. Althans, gevoelsmatig is dat zo. Maar wat is daar de reden van, Jeroen? Dat is om sowieso om de fietsen te weren, hè, zodat er meer ruimte overblijft voor voetgangers en voor de terrassen zelf. Ah. En die dranghekken zijn ook om de looprichting aan te geven. Zodat minder mensen elkaar hoeven te passeren. En dat je dan ook vanzelf op die hoofdrijbaan aankomt lopen. Ah, op de hoofdstraat sla je af naar het terras van jouw keuze. Dus of naar de Hof 1516, of naar Albert, of naar de Blauwe Engel. Ja. Oké, dus ook inderdaad wat je zegt, dat er niet te veel fietsenplein op komen. Die moet je dan naar buiten stallen, zeg maar. Ja, dus eigenlijk het weren van de fietsen en een beetje crowd control, zeg maar. Ja, oké. Ja, goed, het voelt een beetje raar. Je wil plein, maar dan kan het plein niet, want er staat een dranghek. Maar het is, nou je dat zo uitlegt, is het natuurlijk hartstikke duidelijk. Want anders staan er alleen maar fietsen. Dan kunnen weer geen terrasstoelen staan. Terwijl je kunt elkaar niet passeren daar natuurlijk. Inderdaad. Ja, en het is nog steeds coronaperiode, dus we moeten nog steeds een beetje het andere normale accepteren. Ja. Jeroen, er zijn natuurlijk een aantal zaken. Ja, een aantal. Jullie allemaal hebben natuurlijk 3 maanden dicht moeten zitten. Dat is geen pretje. Hoe gaat dat financieel bij jouw collega's en bij jou? Hoe voelen jullie dat? Ja, volgens mij is iedereen er. Natuurlijk doet het pijn. Ja. En ik denk dat wij het wat makkelijker hadden dan de bruine kweeserij. Konden nog vanwege de goede keukenteams die we hebben. Hebben wij het binnen een aantal dagen om kunnen bouwen naar bezorgen. Oké. Dus we zijn eigenlijk 70 dagen lang gaan bezorgen. Oké, dan heb je nog één. Ja, zo kwam eigenlijk ook het idee, want met Moederdag hebben we dus ook de Moederdagboxen bezorgd. En dat was zo populair. Ik dacht van, nou ja, daar kunnen we vader niet overstaan. Nee, ben je zelf vader, Jeroen? Jazeker. Kijk. Ja. Maar jij ligt natuurlijk niet in bed op zaterdagmorgen, of op zondagmorgen aanstaande. Nee, dat werk. Ik mag weer vroeg uit, ja. Dus voor jou is het een vaderdag diner, als een beetje mee. Ja, inderdaad. Ja. Nou, geweldig. Ik vind het een ontzettend leuk initiatief. Aanstaande zondag, dus vaderdag boksen bij papa thuis. Al dan niet op bed of aan tafel, dat is natuurlijk hartstikke gezellig. Een goede aanrader. Ja. Nou, Jeroen, ik wens jou heel veel succes met jouw zaak en jouw partnerzaken. En Jackie Brown hoort ook bij jullie, geloof ik. Ja, inderdaad. Jackie Brown op de Hof. Ja. Hartstikke leuk. Nou, ik wens je heel veel succes en ik hoop dat er heel veel boksjes de deur uit gaan. Oké, dankjewel. Okay, hoi.